Ja, we staan hier voor het speellokaal, tenminste dat is normaal gesproken het speellokaal. Op dit moment zit groep 5 hierin. Ja, we hebben te weinig ruimte. Dus we hebben tapijt uitgerold, tafeltjes en stoeltjes ingezet, alle speeltoestellen opgeruimd, zodat hier nu groep 5 les kan krijgen. Creatief omgaan met ruimte. Dat is de uitdaging dat christelijke nationale scholen in Waterswoud voorstelt. De alroene jaren naamt het aantal leerlingen sabota dat er extra lokaal nodig binnen. De scholen zinnen daarom een spoedonvraag in bij de gemeente Dantemadiel. Eén reden waar we niet zo heel veel aan kunnen doen, dat is dat we hebben gezien dat in de achterliggende jaren een heel aantal gezinnen verhuisd zijn vanuit allerlei delen van ons land vandaan naar de Friese Wouden. En dat er toch vaak voor ons ook onverwacht heel veel leerlingen zijn aangemeld. Even als voorbeeld. Tussen de achterliggende herfstvakantie en de kerstvakantie zijn 6 leerlingen ingestroomd in hogere groepen vanuit 3 gezinnen die verhuisd zijn naar de Friese Wouden toe. Hier komt een unit tegenaan met een halletje en een kleine kantoorruimte. En dan komen hier 2 groepslokalen. Dat de school groeit is een geruststelling voor het bestuur. Want dat had we oorswest. Nooit wat een zoon kelderde het aantal leerlingen. De onderwijsinspectie bestempelde de CNS door voor de 2e keer als zeer zwak. Vanuit een soort orde haar baan naar een oorskolen stuurden. Inderdaad klopt het dat deze school ook een hele moeilijke tijd heeft meegemaakt. Waardoor het leerlingaantal ook fors gedaald is. In 2009 telde onze school nog 85 leerlingen. En vandaag dus 187. Dus dat is best wel een heel groot verschil. En wat ik al zei, ik denk toch dat dat ook wel te maken heeft met een stukje vertrouwen in de school. Dat herstelde vertrouwen zorgt ervoor dat bij de hele regio naar Waterswoud komen. Maar dat is nevens de directeur net de enigste reden. Ik denk dat onze school een onderscheidend geluid heeft. Wat ik al zei, we werken vanuit missie en visie. En wij vinden het ook heel belangrijk als school om in ons onderwijs de kinderen toe te rusten om als christen te staan in deze eeuw, 21e eeuw. Het schoolgebouw wordt in 2030 gesloopt. En daarom wordt de kiezen voor tijdelijke lokalen. De moestuintjes van groep 6 matten er van wieken, maar het jouwt de baan vol extra lesruimte.